Nou, wij staan hier bij ons Nationaal Park Lauwersmaar. En vanzelf maar we dat de mensen ook witte litten. Dus vandaar dat er een mooi kunstwerk maken is rondom de Lauwersmaar, zowel aan de Grijnse kant als aan de Friese kant. En daar hebben wij als gemeente ook vergunning van verleend. De teksten, er gaat niets boven Groningen, stieren doen nog echt op. En nou ja, daar werden we nog mee geconfronteerd. En we vinden eigenlijk dat er dan wel wat bij moet. Hè? En wat moet er dan bij? Friesland boppen. Of de helft letter uit, er gaat iets boven Groningen. Maar in ieder geval, en dat maak ik even aan beide kanten. Zowel aan de Friese kant zelf, maar ook aan de Grijnse kant. We zijn allebei, zoals Friesland en Grijns, grutsk op ons Nationaal Park Lauwersmaar. Dat binnen de gemeente De Marne en de gemeente Dongerdeel vanzelfs ook. Dus daar komen we uit. De gebeuren hier in Friesland, dan vind ik dat moet nou Friesland boven staan. Dus je moet wel een beetje reclame maken voor uw provincie. Nou, dat kent er wel aan.